De kwelder, hoe de zeediek bij Holwert. Zwarte groen, vaak onder water en dus van grutte weerde van vogels en planten. Maar ook van mensen. Squalbijn uit Dokkum mochten nieuw de kwelder op blazers en bij vjerrekiekers. Bij de wien om een holle een eind rinnen. Vogels zien en iedere planten proeven. Zeekraal bij Gelieks. Jongens, wie wil er een stukje proeven? Lekker? Beetje. Ja? Wat smaakt het naar? Proef naar water. En zee. Zodra ik ze hier het wat opneem, dan zie je ze rennen, je ziet ze vliegen. En eigenlijk aan het eind van de dag zijn ze allemaal enthousiast. Want ze zijn met de boswachter op pad geweest, ze hebben een stukje wat gelopen. We hebben de vogelkijkhut waar ze dingen kunnen zien. En eigenlijk merk je bij de eerste stap op het wat, dan zie je ze hun enthousiasme opkomen. En ineens zien ze plantjes die je kunt eten, ze zien allerlei vogels en dan is het roer om. We hebben mossels gevonden. Een mosselschelp. Oké. We hadden nog geen dichte voen, maar heel volle van deze. Een stuk van fjouwer. Heb jij een konijn thuis? Ja. Oké, hoe grote drolletjes heeft hij? Ongeveer zo Oké. En is deze groter of kleiner dan die van jou, het konijn? groter. Die is groter. Dan zou je kunnen zeggen dat het zou wel eens een haas kunnen zijn, hè? Heb jij eens een haas gezien? Ja, Oké, in de auto wel in de eens. auto. Kijk. Nou, dat is natuurlijk een stukje opvoeding ook bij de ouders. Een stukje bewustwording. Zo van, waar wonen wij? In een prachtig stukje van Nederland. Het werelderfgoed hier om ons heen. Het is zo'n wijd en mooi gebied. Ja, dan is het ook aan de ouders natuurlijk om met je kinderen gewoon eens hier te komen. En te kijken, wat hebben we hier? Ook de orenbasiskwallen van Dongeradiel zullen de komende weken de kwelder ontdekken.